Dit is Saco. Hij is 20 jaar oud, hij komt uit Alderbekeer, had op grote compagnie zitten in Jereveen en hij werkt nou bij het Staatsbosbeheer. Tada! Hey Saco, hoe is ie? Nou, wel goed. Oké, wat gaan we hier doen? Nou, we gaan hier te rijden mee hier in het mooie, prachtige rijveld. Ja? En hoe kan ik die daarmee helpen? Gewoon om een saffelmeter en een bosje zetten. Als typisch, als het ware. Nou, En dat een steken we die beetje. dan niet in de brand? Oh, dat kunnen we misschien wel even zien. Nou, Nou, zullen we beginnen? Nee, dat zijn mooie kleerklapjes voor je. oh, schitterend. Nou, dan zullen we de dingen erin starten. Ja. Wat doe je van weer? Nou, ik werk hier bij Staatsbosbeheer als een veldmeewerker, maar rietmeen op dit geval. Ja. Maar we doen volle mee naar rietmeen. Gasmeen in december, jamkappen in de winter en gis het wel rijtje maar een beetje jou. En wat maakt die werk nog zo leuk? Nou, je bent altijd in de vrije natuur bezig. Nou, het zit ik wel wat minder, maar altijd rijdt. Maar ja, Ja. dat gaat er nog helemaal bij. Hier hebben we twee bosjes. Nou, Ja? die 60 binnen kwam er. En 60 dadelijk, ik nog een peer omheen. Oké. En waarom past die burger zo goed bij die? Nou, vanuit vroeger al, ik ben altijd boet met spul. De natuur, dat leek het me hartstikke mooi om gewoon altijd niet om te wijzen. En zo, dan ben je hier terug te komen. Hier is dat verwachten? Aan de ene kant, ik wil wel een beetje, aan de andere kant ik wel net. Het is gewoon stom te vallen dat u zei het vijkertje in kan, dat is ik een stagebegeleider van hier. En nou, dat is gewoon, zo ben ik erin rollen. Voordat we hem in de brand steken, dan we eerst deze bosjes in uit me kwamen eigenlijk. Oké. En waarom doen we dat dan? Zodat er wat meer zuurstof erheen kan komen, dan brandt het wat harder. Ja, zeker. Ja. Best ook gelukkig van dit werk? Ja, dat zorgt me gewoon voor goede energie. En ik kan mijn energie ook mooi kwijt. Zo'n mooi werkje, maar de machine is een spel. Ja. Maar zo is het ooit afscheid nemen we van het Staatsbosbeheer? Ook mijn pensioen altijd een beetje leuk, dus stek het spel een beetje in de brand. En hoe lang duurt het dan ongeveer voordat het opbrand is? Net hoe lang? Nee hè? Als de wind eraan inkomt, zal het nou. Maar we dit nu elk jaar straks in de brand steken? Ja. Hey. Hey, dat er nou jongens en famkes zitten die doen nou het praktiekonderwijs en die hebben misschien nog geen idee wat ze nou willen willen of wat ze nou kennen. Wat voor tips zou je nou ja willen? Zo vol mogelijk naar stageplakken gaan, snuffelstage doen en zo ben ik erin gekomen, gewoon stage rennen. En ik denk, alle stages die je rennen, dat is al je weer, dan denk je dat je denkt van ja, ik vind dit leuk, ik vind het net leuk. En zo kom je gewoon steeds verder. En dan kun je op lijst gewoon kiezen tussen die beroepen die je wel leuk vindt. Zo is het jongen, tik hem aan. Haha, Hey Saco, kunnen we nog in de brand steken? zo weer een pyromaatje, Philip Jatje. Ja.